Tja, de zee. Al eeuwen verbonden aan Friesland en haar cultuur, literatuur en muziek. Zo'n je zei ze. Maar echt onderzoek is hier nog net jaren nadien. Circuit vregen daarom 3 zaakkundigen om de Friese literatuur eens goed terug te spitten en daar een essay uit te schrijven. Muzikant Nanne Kalma van Burgum onderzocht de rol van de zee in de litercultuur. Zee, zee, dan wie de zee, wat lijst er trojend in het. Maar dit is een beetje het werk, zeg maar, waar die in verdiepen hast, boeken en cd's. Ja, dus voor het Friesland Songrepertoire in Haatzaak de bondels vanzelfs. En voor het repertoire van de Friese volkszongers, zeg maar, het meest cd's. Dit is het Nijfries liedboek van Troelstra. Dat is uit de 19e eeuw al, eind 19e eeuw. En daar zit bijvoorbeeld ook het lied in C.C. door wie de zee, wat de namen had aan het hele symposium. Zee, door wie de zee, wat lijst der dragend hinne. Waar zijt wat oenk en wee in die besletten binnen. Zee, zee, door store zee. Maar wat is nou die conclusie? In de kringen van Friesland zongt dat derde zee een heel soort voorkomt in de lierten. In de onderzochte lierten Ingen op Zoon had de zee als thema. In de kringen van de Friese volk dus net. En in het repertoire van de Shantykoren vanzelfs wol, omdat dat is nou een keer hun thema. Bert Loper is directeur van het Tresor en dook in de rol van de zee in de moderne poëzie. Wat kwam eruit? De conclusie is dat Friesland veroren is, toch dat wij de zee opgenomen hebben in uw ruimtebesef. Wij zien het landschap toch een soort literaire bril en vergeten dan dat de werkelijkheid minder is eigenlijk, landschappelijke kwaliteit, als in het verliezen. En het is eigenlijk de zee die us dat inzicht bracht het, de discussie over de zee, het waard, die het zien, het is een hele lange conclusie, maar die het zien waarom vond het in de totale Friese poëzie. Wat ik zelf heel mooi vind is Dirk van de Ploeg, de Nesser Treppen. En daar just dat de zee net meer een abstracte achtergrond is, maar gewoon het plak werd ik eigen ontinkens verbonden binnen. Hoe heeg wienen de Nesser Treppen die het weer oproen? Klimmende treeën naar dat ene moment van apotheose. De zee. En nooit waarom te kennen naar dat verliezen. En daar te blijven. Altijd ben, altijd lokken. Ik kijk naar de Pijn. Daar went de 28-jarige Trientje van der Stegen. Zij schreef voor Ensaf en docht ek oerzetwerk. Als derde zaakkundige schreef zij een essay over de rol van de zee in de Friese proza. Wat voor betekenis had die zee? Wat vinden schrijvers daarvan? Wat voor belang hechten ze daaraan? En waarom willen ze dat broeken in hun boeken? Want een decor voor een boek is toch net zomaar. Dat zei wel iets over het verhaal dat je vertellen wordt. Ik begin met lezen en dan zeg ik altijd meer wat zei dat er wat in zit. En dan schreef ik op wat pakkende passages binnen. Oké, en is dat een voorbeeld van mij? Jawel. Het is een van de eerste boeken die ik lezen heb. Wilco Berga, Eilanddachters. De loft zonder maar een wolkje. Daaronder de rijstige, donkere zee die het pas vlak bij het strand liet ze wegen vormen. Die hier een ekje lang libben. Al gauw zakken ze weer in, zuiver berijstend en roen maar een laatste rimpeling dee in de wierendobben. Er weer een ontspande, haast beheerske cadans in de wetterbewegings. En het lieke als hier de zee eindelijk die hoogste staat van regelmatigens bereikt die het in de natuur maar bereikt worden koer. Vlakker zoen je de zee neer te schenk krijgen. Wat kunnen of matten wij je nou mij? Ik zou het net weten. Ik zou het weer net weten. Ja, wat dacht je mij? Sommige mensen vinden het nieuwsgierig en horen die zeggen van... ja,
aardig. Ik lees het essay of ik ga naar de lezing om het te jaren. En dan waait het misschien weer voort. En dat is echt goed. Het feit dat we die essayistiek weer opkrikken, dat is ongelooflijk belangrijk voor de Friese literatuur in het algemeen. En ja, ik zou willen dat we volle meer met elkaar reflecteren op uw landschap, op taal, op skiertnis, neem maar op. Hè. Daarom het is ik echt de lezing en het artikel is meer een oersjog van wat er is, maar ik gewoon sprekende voorbeelden uit de boeken dan een ingaande analyse over alle aspecten van de zee en de literatuur. Dat is haast net te doen. Sneurtemiddag presenteerde de trijzaakkundigen haar bevindings in Museum Hannemahuis in Haas. Het symposium begint om 11:12.